Kom even bij me zitten. Luister. Ik heb een challenge. Ik heb een challenge. Op een challenge, ja? Beste mensen, mijn naam is Ryan Benoit. What's up, Pelinos? Mijn naam is Ainge. En dit is King's Night Inside, waar we een terugblik hebben op Koningsnacht, Rode Steen in Horen, 2019. Maar, niet zomaar, je ziet het zelf. We hebben... We hebben hier allemaal gekke sambaltjes, sausjes, peper, hete dinges. Sambaltjes. Laten we even één ding voorop stellen, bro. Dit zijn niet zomaar sambaltjes. Deze twee zijn wel sambaltjes. Maar vanaf daar wordt het wel pittig. Ja. Pittig. Niet boven de kip. Vind ik een leuke woord. Let's go. Maar het is niet echt een grap. Maar wat we gaan doen is, we gaan over bepaalde dinges hebben. En tijdens dat gaan we een hete kip eten. Ja. Bedankt naar... Percy's. Percy's heeft hier voor 20 heerlijke kippetjes gezorgd. Je kan naar www.percysfrommelen.nl. Link staat hieronder nu. Check het even. En we kennen allemaal Percy wel. Kan zo doen. Komt de logo in beeld. Ja? Gruwelijk, hè? Kan je hem ook weer weghalen als ik nu zo doe? Ja, maar nu moet je nog een keer proberen. Want nu vervaagt hij alleen een beetje. Boom. Bro, als ik aan jou vraag. Waarmee zou je het beste King's Night Inside openen? Dus we hebben Koningsnacht gehad. Nu gaat het op King's Night Inside. Wat is de video die jij als eerste de mensen wil laten zien? Die ze nog niet hebben gezien. Daar hebben we een heleboel van. Mede dankzij Tyron. Boom, logo. Precies, logo erin. Boom. Bang, bang. Ik heb wel één filmpje waarmee ik wil openen. Dat is denk ik het mooiste filmpje om mee te openen. Waarom? Je ziet gelijk wat de sfeer was van de hele avond. Ja. Geweldig. Ja. Laten we dit filmpje kijken onder het genot van een lekker kippie. Jullie gaan dit jaar zo hard. Ik wil een foto met jullie allen zo fucking hard horen, baby. Dit is fucking dope. Dit is echt dope. Dit was geweldig. Dit was echt dope. Ik wou dat ik de tijd kon terugspoelen. Ik kan het niet. Nee, want de tijd gaat al hard genoeg. We gaan niet vooruit. We moeten achteruit. Bro, we mogen niks zeggen, man. Ik denk dat we straks niks meer kunnen zeggen, man. Dit is hem, man. Ik wil gewoon bijna naar deze. Dit is de jalapeno saus. Wat doen we? Doen we gewoon goed... Nou, bro, ik vind dat je wel ietsjes meer erop mag zetten, man. Ik laat je zien hoe het moet, man. Jij bent nog een klein beetje. Bro, het is een heel de saus, man. Bro. Is hetzelfde als chili. Go ton or go home. Proost. Proost, bro. En we gaan erop. Nieuw kippie. Bro. Deze zijn handelbaar. Deze red ik. Sweets. Deze is lekker, man. Ja, die kip is ook echt sweet, man. Ik had honger. Bro. Perfecte timing. Ik voel hem wel een beetje, hoor. Mijn lippies. Ik ben half Suriname, half Nederlands, hè? Ik ben gewoon Nederlands, hè? Daarna ben ik ook thuis van broccoli te eten. En zo. Stamppot en shit. Besef je eens, zie jij hier Rode Steen, 4000 man. Volgens mij past er niemand meer bij, zo vol als het is. En iedereen gaat uit zijn dak. Ja, het is lijp. Het is bizar. Het is echt lijp. Is bizar. En het dope is dat... je kan een groot feest geven, maar het hardste is dat iedereen losgaat. Dat is echt het allerdoopste. Ja, man. Iedereen gaat los, weet je. Je hebt niet halve groepen daar en daar een leuk feestje. Iedereen. We zeiden van tevoren, we gaan een show neerzetten in plaats van dat mensen gezellig zijn met elkaar en luisteren naar muziek. Nee, willen mensen meenemen. En dat is wel echt gelukt. Mm-hmm. Doop, man. En shout-out naar hun natuurlijk. Zeker weten, shout-out naar jullie. Ja, man. Want zonder jullie hadden we met twee gestaan. Was ook leuk. Ja, maar je weet toch, we staan aan met twee. Ja, zie jij die man die daar in het midden staat? De man met de snelle tangen. Zal ik het doen? Boom. Is dit is hem. Nog een keer? Ja, we hebben een paar mooie foto's van. Boom. Wil jij het doen? Ja, maar wat gaat er nou gebeuren? Komt er een foto of... Bouwer of iets. Probeer het, ja.
Ik weet niet wat. Het is een heel, heel klein dingetje wat er in beeld kwam. Het ging niet, het lukte niet. Ik brak bijna mijn vinger volgens mij, man. Ik had toch een paar dagen geleden gezegd van, ik moet je nog iets zeggen, maar dat doe ik tijdens het filmpje. Ja. Je hebt hem gesproken. Ik heb hem gesproken! Je hebt hem gesproken! Jij bent een baas, bro! Jij bent een baas, bro! No jokes. Ja, hey, serieus. Broer, dit is kale hard, hè. Dit is echt hard, hè. Ik was in de Albert Heijn. Ik zag hem daar chillen. Nee, hij maakt me een joke met zegt, mij, broer. Nee, dit is oprecht. Ik zweer het, bro. Dat zeg ik net nog. Ik ga niet zijn achternaam noemen, hè? Privacy wetgeving. Maar zijn voornaam is Rob. Rob. Ik heb hem die foto's laten zien die jij net... Next, bro. Dankjewel, man. Je leert. Ja, hij is snel, snel. Boom. Ja, hij vond het echt leuk. Hij vertelde daar dat zijn snelle planga, dit zijn zijn woorden, zijn snelle planga was gejat. Meen ja. Je zag hem in het begin van de avond, zag je hem de hele tijd in de snelle staan, toch? Ja. Hij zegt op een gegeven moment, twee jongens achter me, die hebben mijn snelle planga gestolen. Meen. Maar ik kon er niet doorheen natuurlijk. Maar ja, dat was even fire. Maar hij zegt, ondanks dat, topfeest weer neergezet. Ik ga mijn best doen om een snelle planga te regelen, man. Oh. Wil jij nou ook een slenge planga regelen voor de meneer op? Zet het in de comments. Nou, wie weet toch, man, met z'n allen? Man is hard, man. Crowdfunding. Ik heb tegengekomen, nee, oprecht. Ja, man. Serieus. Ik vind het dope, man, want ik was vergeten dat je me nog wat wou zeggen. Heb je die kippie al helemaal gechapt? Ik bedoel, kip is ik heb die halve kippie nog, man. Sorry, Pus. Hij ruikt heel lekker, man. Mag ik ruiken? Hij ruikt wel een beetje pittig, maar hij ruikt wel heel lekker. Maar we doen gewoon een goede klodder erop. Oeh. We hebben een lepeltje hier. Deze maakt me wel een beetje. Kan jij het lepeltje vasthouden? Of het bordje bedoel ik? Dan gooi ik het erop. Waar is die kip gebleven? Ja, bro. Het is geen kip challenge toch? Het is een hete peper challenge toch? Och. Oké, ik ga hem erop zetten. Ja, moet het echt zo'n grote... Ja, maar je moet een beetje smeren zo eroverheen toch? Jesus Christ, man. Deze maakt me bang toch? Van die andere dacht ik, dit heb ik wel, maar dit... Het ruikt wel lekker hoor ook. Het ruikt wel lekker, ja. Mm-hmm. Bro, deze is koude sweets, man. Mm-hmm. Deze is niet eens pittig, man. Jawel. Oh, dit. Er zit mijn damsje net in een beetje. Of iets. Het smaakt naar... Bro, je had een vraag voor mij. Ja, man. Je leerlingen. Mm-hmm. Tomak en Noxa. Bro, daar kan ik toch niets... meer dan trots op zijn. Als ik zie dat hun Koningsnacht openen, zo lekker aan het draaien zijn, zo in hun sas. Ik weet nog dat ik 3 jaar geleden begon met allebei leren draaien. En als je ze dan nu voor zoveel mensen ziet staan en ook zoiets groot ziet openen, want daarnaast doen ze natuurlijk ook super grote dingen, hè. Thomas die heeft zijn beats on air, zijn radioshow. Het loopt super lekker, het wordt wereldwijd geluisterd. Ja. Noxa die is in de Multigroove family opgenomen. Uh-huh. Ja, dat doet me goed om te zien. Ook de passie die ze hebben. Ja, en zulke jonge leven dan. Ja, buiten dat hoor ik. Bizar. Vind ik dat zelf ook. Maar hoor ik ook van anderen dat ze heel veel zijn gegroeid in het afgelopen jaar. Vorig jaar open ze natuurlijk ook. Ja, klopt. En dat vond ik zelf ook. Ze zijn echt gegroeid. Heb je nog een paar fotootjes? Ik weet niet of ik nu kan knippen met mijn vingers, man. Ja, dan kijk je mij aan, bro. Maar ik heb hier niks mee te maken. Ik weet niet of dat de juiste knip is, toch? Is het de juiste knip? Ik weet niet, bro. Maar wat staat er nu in beeld? Denk je dat het de juiste knip is? Ik edit het niet, broer. Ik heb geen idee. Daar komen we er nooit achter. Ik ben wel ready voor de next one, man. Deze kan ik nog wel handelen. Ik ben benieuwd hoe de volgende gaat proeven. Oké, hoe heet deze? Dit is spicy tomato pepper sauce with hot scotch bonnet paper. Boom. Voor de rotti. Zal ik het bij jou doen? Wat attent. Ik wou gewoon trouwen, hè. Ik doe nog wel even wat je bij mij, hè? Doe maar, ja. Wat is dat? Huh? Ik had die trein niet aan moeten trekken, man. Ik krijg nu al van. Ik kan niet eens meer praten, bro. Ik kan nog wat vragen, bro. Ik kan nog wat vragen. Wat deed jij die avond, bro? Die avond. Jij ging zingen, bro. Vertel die mensen, man. Ja, maar ik ben wel een baas, want ik nam net ook gewoon een hap zo, hè. Gewoon om die... Even buiten proeven, toch.
geproefd op. Bro, dat gaat niet goed, hè? Ik kreeg een ingeving. Kijk, meestal als ik alleen in de auto zit, of ik onder de douche natuurlijk, sowieso staan daar. Luister je wel, Pik? Ja, zit ik hier tegen de camera te praten? Nee, ik ben er. Ja, ook tegen hun. Ja, maar ik ben er. Laat maar even mijn mond. Ja, maar jij hebt rasta's, hè? Jij hebt eigenlijk gewoon voorsprong, hè? Dat denk jij, man. Ja, omdat je ik ben gewoon Hollands opgevoed, man. Nog Hollandser dan jij, Pik. Dat is niet waar. Echt wel, ik kan geen woord Surinaams, man. Wie nou zo? Juist! Wat bedoel ik? Ik heb zonde. Ik kom bij elkaar al een tijdje. Ik sta versteld van hoe je draait. Deze meid gaat de hele wereld over. Besef! Besef! Precies. En gisteren was ze jarig. Ik wil met z'n allen een verjaardagsliedje voor haar zingen. Let op, laat mij beginnen. Let's go! Happy birthday to you. Ooh. Happy birthday to you. Jesus. Happy Ik dacht opeens, weet je wat, laat me die microfoon pakken, laat me er een kleine goede shout-out geven. Dat verdient ze, ze doet keihard haar best, ze is super hard aan het draaien. Ze hebben daar wel zwaar de show gestolen ook inderdaad. Ik denk dat ze veel mannenharten ook heeft gestolen, ja. Dat denk ik ook. Ik denk ook wel veel vrouwenharten. Misschien moet je er Instagram even hier gooien. Ja? Ja, gewoon mee. Ja, zeker. Maar dan doe ik het goed, hè? Dan is ze nu al in beeld namelijk. Ze was al in beeld. Zo snel ben ik. Crazy man, ik kan gedachten lezen. Alsof jij in de toekomst kan kijken. Bro, zo noemen ze me wel eens, hè? Hoe? Angel. Wel opmerkelijk dat we nog niet hebben geproost. En dan kan ik niet meer drinken. Ik zeg van ja, ik kan zo graag een slokje nemen, maar. We proosten altijd, al is het water, maar niet uit. Proost, jongen. Nee, bro. Meen je niet? Nee, bro. Ja, deze hoort hij niet, man. No joke, bro. Nee. Ik had niet verwacht. Nee. Deze doen we nog niet. Deze hoort hij niet. Deze hoort hij niet, man. Dat kan nooit, man. Deze gewoon. Allee, fuck it, bro. Ja. Bro, dit zegt al genoeg, man. Dat je er niks uit krijgt. Ik ben er klaar mee, bro. Het zegt al genoeg dat je er niks uit krijgt. Dat kan niet. Zet je lepel erin, dan. Hey, dit zijn gewoon druppels, man. Nee. Dit zijn gewoon druppels. Nee. Bro, dit is te veel, bro! Bro, wat doe je, bro? Jij bent hetzelfde, man. Abonneer iets. Abonneer trouwens. Prozelinos, man. Abonneer, bro! Oké, zodra die bij je keel komt. Oké, bro, luister. Nanox aan Tomac. Ik kan geen vraag aan mij stellen, bro. Ga kapot. Je hebt Ivan de hele tijd meegemaakt. Hoe kon je ze set? Je ziet Ivan vaak in de eten draaien. Hij is koning van Roysteen. Resident bij Eetjes. Ik heb een vak! Bro, ik mag je. Iwana, oh. I love you. Oh bro, ik ga kapot. Bro. Dit is pas de vijfde, bro. Ik stop ermee. Waarom heeft mijn vader me nooit pittig leren eten? Ah. Pa, waarom niet, man? Huh? Oh, de. Het zit in mijn keel, man. Nee, dit was de laatste, hè? Nee, Ivan, oprecht, je hebt keihard gedraaid. Oh, dit. Ja, want je verraste ons. Mm-hmm. Buiten het feit omdat je. Oh, weer als een baas draaide, verraste je ons met de muziekkeuze. Maar in een positieve zin, want het was wat anders dan normaal, bro. Ik kan het niet. We hebben nog een doopfoto. Boom. Nog een doopfoto. Boom. Deze foto's met ons. Gezellig, was met gezellig. Ons erbij. Ja. Ik heb ook nog een foto met jou en Iwan, hè. Ik weet van Iwan wat hij kan, toch?
Ik weet van iemand wat hij doet. Ik weet waar hij van houdt. Maar dit wat je deed hier op Koningsnacht. Ik wist niet dat je dat ging doen. Je hebt ons zo hard verrast. Het was gewoon het was een heel andere stijl, snap je? Ja, je snapt het. Dit is de hot pepper saus. Er staat hier ook duidelijk, very hot. Oh, die geur komt wel dicht bij die tabasco, man. Ik word alweer bang. Nee, man. Nee. Bro, kom op. Pak een kippie, bro. Pak een kippie. Ik heb een kippie. Pak een kippie, bro. Ik zit al zo. Wat wil je doen? Ik ben in de war, man. Pak een kippie, man. Ik denk deze, man. Waarom laat ik jou dit überhaupt doen? Moet je nagaan hoe erg ik je vertrouw daarin. Geef hem nog een beetje, man. Nee, je moet niet even geloven nou, bro. Stop nou. Proost. Die spicy dat je. Dit is niks. Hoezo stond die ander ook weer andersom? Ik weet niet, man. Deze is niet zo pittig, man. Deze is gewoon lekker voor de bij. Ja, man. Ja. Bij Tyron, dikke shout-out naar jou natuurlijk voor de video's. En weet ik veel wat. Ik ga even een kleine shout-out naar je doen, maar eerst even een proostelinho, bro. Jongen, daar gaan we. Gadverdamme, man, ik zit helemaal onder. Hi, dankjewel voor de video's. Natuurlijk dikke shout-out naar hem. Levert altijd goede video's en foto's uiteraard. Mm-hmm. Daarom wil ik even zeggen dat ik het fucking hard vond om dit te doen. Op Koningsnacht staan. Deze past wel mee, man. Ik krijg een beetje het gevoel dat ik koeienscheid erop heb of zo. Dat soort dingen moet je niet echt zeggen, bro. Ugh, wat een smaak, man. Bro, ik kan het tegenaan, maar de laatste. Oh, maar nu komt er Madame Jeanette. We hebben hier een Champions League staan. Ja. Ah! Doe jij het maar eerst even op je kip, want ik wil zien wat jij gaat doen, toch? Een theelepel. Nee, bro, nee, dat kan niet, bro! Nee! Bro! Nee, sorry. Ik hou van je, broeder, maar dat ga ik niet doen, man. Nee, no jokes, man. Ik zeg net daarom. Je gaat kotsen. Maar je helpt mij ook niet. Je helpt mij ook niet. Ik zeg, ik eet niet vaak peper. Bro, dit ben half Surinaams. Don't worry, bro. Maar bro, ik eet niet vaak peper. Bro, als er nu Surinaamse mensen kijken, ze lachen je uit. Je bent een konjo, noem het. Het zijn Antillianen, man. I know, fuck mezelf, man. Ik gooi mezelf in de setup. Schenk iets, man. Bang. Bro, hey, bro. Andere Surinamer, bro, wat uit, dat kan niet, toch? Even eerlijk. Het is een beetje vroes, man. Moet ik een klein beetje minderen dan? Ik zeg je eerlijk, bro. Mag een klein beetje. Het is een leuke challenge. En ik heb heel veel liefde voor je. En het is leuk voor de video. Mensen die nu aan het kijken zijn en denken, alsjeblieft, Ryan, laat het zitten. Echt waar. Jullie haten! Hey, jullie gunnen niet, man. Maar broer, Het is heftig, man. Kom op, schiet op. Maar ik ga echt niet zoveel doen, man. Dan ben ik maar even een buddy boy of iets, hoe je me noemt. Oh, oké, dat is wel beter. Ze fuckt ook mezelf aan, man. Bro, dit is eigenlijk al te veel, man. Dit meer ga ik niet doen, man. Ik zweer het. Liefde voor jou, je bent een strijder. Laat me nog een klein beetje dit doen, man. Zijn we nu ongeveer? Ja, man. Jullie lachen me nu al uit, hè? Ik weet niet waar het heen gaat, maar... Proost. Oké. Wacht maar, bro. Hij is stijgende. Zie je, jullie overdrijven, maar jullie me lopen me hier bang te maken voor niks. Ik zeg je eerlijk, man. Ik gooi er nog een beetje Jeanette overheen. Ik denk dat we erin... Bro, vertel eens over je master set. Mijn masterset, hè? Jij weet dat in de tijd dat we dit aan het organiseren waren, we gewoon geen tijd hebben gehad om te oefenen. We zijn er blanco ingestapt en gewoon, we hebben gewoon vertrouwd op onze skills. Vertrouwd skills. Oké.
Dus we hebben niet kunnen voorbereiden. Jij ook niet. Je hebt ook kaart gebruikt. Kom je later op terug. Maar het moment dat ik erin stap, snap je, je bent met alles bezig die hele avond. Maar niet met draaien. Nee, en op het moment dat het opeens 11 uur is, moet het gebeuren. En dan stap je in en dan... Ik weet niet, man. Alles... Ik vergat gewoon alles. En ik ging er gewoon voor. En ik weet nooit... Ja, haal alsjeblieft... dit is wel... Het is een langzame, man. Ik snap waarom dit een Surinaamse peper is, man. Bro, breng een glas, breng een glas, breng een glas. Breng een glas, breng een glas. En ik zat er zo lekker in. Uh-huh. En dat komt ook door het publiek, bro. Het kwam ook door het publiek. Door die hele vibe, man. Het was die hele vibe, hele man. Nouri, shout-out ook naar jou, man. MC Hightower, Nouri, man. Hightower. Was fucking unbelievable, bro. Het was echt sick. Hoe hij die mensen meenam, wat hij deed. Hij stond de hele avond voor aan het podium. Ik heb wel een video van jullie. Snap je? Perfecte video. Wat ik heel doof vind is deze band. Ja. Deze band. Bam, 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 ba, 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 bam, bam. Ja, man. Dit is de extreme hot. Er staan hier ook 47 pepertjes. Dit is de super hot, hot scotch bonnet peper. Pakken we een lepel op die kippetje. En die andere, vroom, rondom. Gewoon dippen in dat ding. Nee. Ja. Juist. Hé, bro. Doe dat. Geen gierigheid bruiloft, hè. Bro, ik ben zo zenuwachtig voor deze. Geen gierigheid bruiloft, hè. Ik ben zo zenuwachtig. We beginnen met een rustige, toch? Het lijkt net alsof ik geen zicht meer heb. Even hebben over... Ah, nee, we zijn te enthousiast, dit kan niet. Ruik even. Ik ben echt niet enthousiast, hoor. Nee, joh, maar net even. Ja, goed idee, ruik. Oké, check. We hebben nog één iemand van de line-up. En jij weet wie het is. Het is de enige echte, Adrian Noble. Oh. Adrian Noble, hoe is het, man, bro? Nee, bro, deze kan niet. Deze kunnen we niet deppen, bro. Dat kan niet. We hebben nu nog gezegd. Hey, Noble, shout out naar jou, man. Ik heb wel een filmpje, kan wel even tussendoor doen. Ik heb het niet meer. Show must go on, man. Ik kan ook niet meer. Ik kan niet eens meer zien, bro. Ik heb Noble. Ik weet niet of ik Noble eerder heb gehoord. Ik heb filmpjes inderdaad van hem gehoord op YouTube. Die zijn altijd keihard. Maar het is toch anders dan dat je hem in actie ziet, toch? Nee. Ja. Hij deed precies wat er op dat moment in principe van hem verwacht werd. Ja. Als ik het zie. Oh, wat erg dit. Oh. Nee, ik ga dat niet eens nemen, man. Dat kan niet. Ik denk dat er wel een aantal jaar van mijn levenstermijn op gewoon af zijn gegaan, man. Kan je dit wegzetten, man? Ik weet niet eens wat ik ermee moet doen. Man. Ik hoef dat nooit meer te zien. Ik hoef dit nooit meer te zien, man. Oh, die ja, hoor. Ik weet het niet meer, man. Ik snap... Ja. Bro. Ik wil nu gewoon gaan. Okay, ik kan niet meer anders. 2, 1.
Nee, dit kan niet dan. Ik voel het al. Nee, nee. Oh, de. En goos? Nee, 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 dat moet je helemaal niet doen. Dat moet je helemaal niet doen. Ik krijg het niet weg. Ik krijg het niet weg. Eens? Wat vond je van je set, man? Oh man. Oh nee, het komt mijn keel in. Oh nee. Oh. Wat is dit? Oh. Ik kan niet eens naar mijn neus ademen. Ik kan niet eens naar mijn neus ademen. Nee, je moet het over je set hebben, man. Je moet het over je set hebben, man. Dat kan ik weer aan. Ik wil het niet zien. Ik wil het niet zien. Haal het bord weg. Hey, goos, we zouden die hele kip eten, hè. Kunnen de pressen niet aan doen, hè? Bro, pak kip, man. Kunnen die pressen niet aan doen, hè? Waar is mijn wc-pie, bro? Ga voor je melk, G. Ah, nee. Oh. Ah. Dat is wel verkoelend, hoor. Ah, oh, nee, die heb ik hier. Broer. Ik weet niet of ik ooit in mijn leven... Geen broer meer, bro. Ga niet meer, man. Oh. Oh, nee. Wow, ik doe mijn ogen open. Ik was gewoon vergeten dat ik hier was. Oh, jezus. Oh, mijn god. Ik ga dood. Wat heb je nou gedaan, man? Ik ga dood, bro. Ik ga echt dood. Oh. Denk jij nou echt dat water gaat helpen? Ik hoop het. Kom even bij me zitten. Luister. Ik heb een challenge. Ik heb een challenge. Op een challenge, ja? Ben je lokker, bro? Ik eet er helemaal niks meer. Bro, kijk even hoe die eruit ziet. Bluf. Ga met me mee. Ga met me mee, bro. Het klinkt alsof we fucking dronken zijn. Neem dit laatste shotje met mij. Godverdamme man. Je kan het niet doen, man. Ik ga kapot. Wat ben jij fucking rasgegaan, hoor. Hou je bek, man. Ik ga dood, man, bro. Je wilt nog eentje met me nemen. Ben je loco, man? Oh, dat zat op mijn netvlies, man. Ik ga kapot. Ik ga kapot. Bro, nee, man. Sorry, man. Dit moet je allemaal alleen gaan doen. Kom op, man. Nee, maar bro. Ik ben er klaar mee, man. Ik wil iedereen bedanken. Die heeft geholpen. Jeffrey. Katharina voor de foto's. Roy Steen, evenementen. Organisators. Dat waren wij. Bedanken onszelf ook. Bro, ja, ik kan niet eens ademen, man. Ondernemers. Rode Steen ondernemers. Wie rent? Wie rent? JMP Sounds. Sounds. Koenstad. Koenstad. Bluestrijker. Strijker. Heidi. Percy's. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Zonder jullie hadden we dit niet kunnen doen. En natuurlijk. Ik ben even synchroon te praten, bro. Bro, jullie, ik spijt me echt. Kijk wat ik heb gedaan. De bro. Mensen die aanwezig waren. Oh. Dank jullie wel, oprecht. Nee, ik kan het echt niet aan. Kom uit de rand, pins voor duin, de volken van de geen. Langs het deel van God en Mohammed B. Kom uit de rand, grote kippen, vieke tel. Hier tot aan de Spaanse kust kunt bestellen. Kom uit het land waar Air Max nooit uit de mode raken. Waar zie je kraken het moment dat je het groot gaat maken. Kom uit het land van rood, wit, blauw en de gouden leeuw. Plunderen de wereld, noemen het de gouden eeuw. Kom uit het land van wietplantages en fietsvierdaagses.
Het land waar je een junkie om een fiets kan vragen. Het land dat kampioen werd in 88. Het land van haring, happen, dijken en grachten. Kom uit het land van Lange Fransie. Dit is het land waar ik thuis kom na vakantie.